Houtsnippers bestaat 10 jaar. Nieuwe voetbalschool in tennishal. Het is vandaag 27 september. Dit is het Pelemaasjournaal. Het is in deze crisistijden altijd welkom. Een gratis tankbeurt bij een benzinestation. Het was donderdagmiddag dan ook een drukte van belang bij het nieuwe tankstation van Firezone op industrieterrein De Hulst in Oostrum, waar de populaire SBS6-weerman Piet Paulusma de opening verrichtte. De weerman leidde tevens de bijzondere openingsactie van Firezone. Iedereen die donderdag tussen 4 en 5 uur met 2 dobbelstenen een dubbel gooide, kreeg een gratis tank benzine. Honderden automobilisten kwamen op de actie af en gingen met de populaire weerman op de foto. Ze moesten vanwege de enorme toeloop, de auto's veroorzaakten een lange file op de toegangswegen naar het tankstation, immers toch wachten op hun tankbeurt. De hobbyclub De Houtsnippers bestaat 10 jaar. Om dat te vieren organiseren zij 20 oktober een open dag. In 2003 kwam een clubje mannen bij elkaar die besloten om een hobbyvereniging te starten. De club kreeg de naam De Houtsnippers omdat zij zich bezighouden met houtsnijwerk. Maar dat is niet het enige waar de mannen elke donderdag voor bij elkaar komen. De sociale contact is heel leuk voor de mensen. En ze staan er ook altijd naar uit te kijken om op donderdagmorgen hout te komen snijden. Want vanwege de leuke groep. Wat komt er dan allemaal zo ter sprake? Van alles. Het heeft niet met, ook veel dingen niet met houtsnijwerk te maken hebben. Iedereen weet wel wat nieuws te vertellen en anders. Ja, dat is, ja. De groep bestaat momenteel uit 13 mannen. Een van de leden is Martin Manders. Hij kwam bij de club toen hij met pensioen ging en op zoek was naar een nieuwe hobby. Wegens het werk was voor mij weg. Dan moet het toch iets anders, want je voelde het ergens te jong om achter de geraniumschen te zitten. Op die manier zie ik bij de hobbyclub gekomen. Wat is er zo leuk aan houtsnijden? Ja, er is iets met de vingers doen. Soms lijkt het heel stom, en toch is het heel mooi om het te doen. Wat voor dingen heeft u al allemaal gemaakt? Ja, dienblaar heb ik al eens gemaakt, kistjes heb ik gemaakt. Op een moment ben ik met een vrij grote kapstok bezig. Dat wordt een 5-jarenplan, denk ik. Ik weet het niet, tenminste als ik voor de achtergrond hoor wel. Nou, hoe gezellig is de club met al die mannen? Heel gezellig, en als er dames bij willen, die daar straks aan de interesse hebben, die graag erbij. Die horen er ook bij. En een vrouw bij de groep, dat zouden de mannen wel kunnen gebruiken. Want de houtsnippers zouden nog graag vele jaren doorgaan met de hobbyclub. Hoeveel jaar gaan jullie nog aanplakken met de vereniging? Nou, we moeten even kijken. De leeftijd gaat ook meespreken natuurlijk. Hè, want de oudste is 83 en de jongste 62. En als we genoeg aanwas kunnen krijgen, willen we toch doorgaan zo lang als we kunnen. Zeg maar. Zijn jullie nog op zoek naar nieuwe leden? Ja, heel graag zelfs. We kunnen een aantal leden gebruiken als dat mogelijk is. Ja. 20 oktober wordt het 10-jarig bestaan met een presentatie van al het werk gevierd. Deze dag is voor iedereen toegankelijk. De documentaire Make My Dream over de talentvolle Venrayse pianist Rangel Silayev wordt zondag van 5:15 tot 5:15 uitgezonden op het internetkanaal HollandDoc24. De film, de winnaar van het filmfestival Campus Doc 2013 in Utrecht, is gemaakt door René van Beek en Myrtle van der Ploeg als afstudeeropdracht voor de School van Journalistiek in Utrecht. In de documentairefilm wordt een eerlijk beeld geschetst van het leven van Rangel Silayev en zijn gedreven moeder Oksana. Het van oorsprong Russisch gezin zet alles op alles om het 13-jarige pianotalent uit te laten bloeien tot een succesvol internationaal concertpianist. Op 17 november is de pianist om 8 uur en om 9 uur ook te zien in het RTL-programma Hour of Power. Hierin worden fragmenten van de documentaire en van zijn optredens getoond. Venray is een nieuwe voetbalschool Rijker, een talent soccer school. De voetbalschool is gestart in de onlangs vernieuwde tennishal van Maaskoort in Vlakwater. Maaskoort is een prestatiegerichte tennisschool. Een voetbalschool in een tennishal, het lijkt een aparte combinatie, maar er is een logische reden voor het huisvesten van de voetbalopleiding. Nou, een voetbalschool in een tennishal is natuurlijk omdat we hier de vloer hebben liggen waar alle sporten op geoefend kunnen worden. Uiteraard zijn wij geënt op het tennis.
Maar mede door een voetbalschool hier in onze hal te herbergen, bewijzen wij dat hier ook andere sporten op kunnen worden geoefend. De voetbalschool richt zich op jongeren tussen de 4 en 16 jaar. Eigenaar van de voetbalschool is Said El Gassab, die onder andere in de eerste elftal van Venray en zaalvoetbalclub Lake Valley heeft gevoetbald. Techniek staat centraal in zijn lessen. De kinderen leren eerst techniek. Want ja, die kinderen krijgen eigenlijk in een eigen club heel weinig techniek. En ik ben geopend, die voetbalschool is puur voor techniek. En ja, individueel actie 1 tegen 1, balaanname, traptechniek. En dat is alles. Tot nu toe heb ik 30 kinderen, tussen 30 en 35. En ik ben aan het groeien. Op zondag 6 oktober wordt Talent Soccer School 's ochtends om 11:15 feestelijk geopend. Tot zover het Belema-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is een uitzending van Venray van Toen die in het teken staat van de school in Veulen. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht wordt het ongeveer 5 graden en is het helder. Overdag komt het zonnetje erdoor en kan het kwik oplopen tot 19 graden. Er staat een oostelijke wind. Diezelfde wind is zondag iets krachtiger, maar ook dan blijft het zonnig en droog. De temperatuur zal dan stijgen naar zo'n 18 graden. Ik wens u een heel fijn weekend en graag tot maandag.